Is het een publiek wat ik wil benaderen? Wil ik daartussen? Ben ik veilig? Weet je wel? Ja, tuurlijk. Weet je wel? Al die dingen, weet je wel. Ja. Yeah. Acte, acte. Ely. What up, Neophyte? Ik kocht mijn eerste platen op de binnenweg. 50 gulden lichten liep met honderden flyers weg. Zwaaide terug, ik zie het daar, DJ Paul. Prodigy, holy noise, life in energie al. Door naar de stad op zoek naar frisse Nike's. Kon geen keuze maken tussen al die nieuwe outsies. Even chill, mag ik een biertje en een zak wiet. Vanavond is het flying high als het Canariepiet. In de rij voor het feest, we stoppen alles weg. Met de hele groep, wie wordt gepakt, heeft pech. Dark Raven en Gizmo draaien back to back. We gaan helemaal gek. Op zoek naar de merchandise. Moet een shirtje kopen van die nieuwe guys. Neophyte. Ben benieuwd of ze doorzetten. Van de rookies naar de grondleggers. Beste kijkers, welkom terug. Nieuwe aflevering Driver Hardstyle. Een van de bekendere hosts in de scene. Namelijk Ely. Kerel, hoe is het? Ja, relax. Goedemorgen, goedemiddag. Wat is het? Ja, het is al. Het is nu 12:30. Hoeveel zes vandaag? 6 januari of zo? Dat is voor mij 6 januari, 12:30, zaterdag. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe is het, jongen? Mooie Leidschendam? Ja, Leidschendam voor de verandering van mijn leven. Ja, verandering van je leven? Nee, ik altijd als iemand tegen mij zegt Leidschendam, weet je wel. Ik ben natuurlijk gewoon een Rotterdammer altijd geweest. Ja. Dan automatisch ga je dingen moeten, niet moeten, maar dan wil je gewoon dingen uitleggen van ja. Something happened ergens. Er ging een keer iets mis. Maar ja, weet je. Want Rotterdam verlaat je niet zomaar. Hè? Ik ben ook Rotterdammer, dus er moet een belangrijke reden zijn geweest. Ja, nee, dat maakt ook niet uit waar ik zit of waar ik ben. Als je vraagt, ja, waar kom ik vandaan, zeg ik gewoon Rotterdam. Het is niet. Ik heb niks naar Leidschendam, maar ik zit hier lekker. Ik vind het ja. Ik ben prettig. Je woont ook heel relaxed, zag ik. Dus, ja, het is echt lekker chill. Dus ik ben echt wel blij met waar ik zit. Gelukkig, dat is heel belangrijk. Ja, maar automatisch is het wel gewoon van, yo, weet je, dat gaat gewoon, weet je. Ja, waar kom je vandaan? Ja, Rotterdam. Ja. It's in your roots. It's in your roots. Hey, in ieder geval bedankt dat je tijd wilde maken voor Driver Hardstyle. Jij bedankt voor mijn checken, man. Geen probleem. We hebben al langdurig contact. Ja. Ik heb ook het een en ander verwijt naar mijn kop gehad, hè. Dat in jullie MC-groep, dat je zei van, ik hoor niks meer van Ali. Ja. Terwijl ik gewoon netjes een bericht had gestuurd. Dat was een beetje mijn slordigheid. Wat was het nou? Ik had een bericht gestuurd van zullen we dan doen ofzo en ik had geen reactie meer gekregen. Ja. En toen dacht jij van ja, ik hoor niks meer. In de groepsapp werd iets gezegd en toen zei ik van ja, hij heeft me gevraagd, maar hij heeft nooit meer iets van zich laten horen. En toen las ik het terug en dacht van shit, ik heb zelf niet geantwoord, weet je wel. Echt. Maar ja, dat is een beetje de story of my life soms. Maakt niet uit. We zitten hier toch. Ja, we gaan, intentie is om jou beter te leren kennen. Je bent al heel lang actief. Ja. In überhaupt de muziekscene, om het zo maar te zeggen. En ik denk de laatste 15 jaar, 20 jaar in de hardere stijlen scene, om het zo maar te zeggen. Nee, ik. Hoe lang? Nou, sowieso veel langer hoor. Ja. De hardere stijlen, kijk, weet je wat het is? Wat zijn de hardere stijlen? Want als we het over early en zo, dan gaan we echt naar de jaren 90. Mm-hmm. Ik ben echt. Het begin is gewoon Holy Noise geweest voor mij. En dat was dan, zeg maar, ja, dat wordt nu gezien als oldschool. Mm-hmm. Maar in voor die tijd was het best wel hard. Als we het over boom, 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 boom hebben. Ja. Als we boom, boom hebben. Ja, dus niet die boom, boom, maar. Nee, maar boom, boom. dan is het wel gewoon begin 90. Misschien zelfs eind 80. Maar dat weet ik niet zeker meer. Dus al 30 jaar alweer, kerel. Sowieso. Minimaal. Oh, wow. Dat minimaal. Nou, heb je genoeg mee mogen maken in de scene. Hè? Ja. Laten we alles met een korte intro beginnen voor de kijkers. Gewoon wie jij bent. En dan gaan we van daaruit gewoon lekker door de carrière heen wandelen. Oké. Ik ben Ely. MC Ely, Elidio. Ik kom uit Rotterdam. Ja, wat nog meer, joh. Vrije tijd. Waar ben je mee bezig? Ik maak veel muziek. Ik ben bezig met hip-hop. Ik ben bezig met hardcore. Ik ben bezig met alle soorten stijlen. Ik hang in de studio. Dat is een beetje de story of my life. Ja, dus echt volledige focus op muziek. En daarmee gewoon lekker bezig. Ja. Duidelijk. Weet je wel, de ene keer zijn het workshops, dan zijn het weer andere dingen met jongeren. Dan is het gewoon gigs. En dat is het.
Duidelijk. En kijkend naar de jonge Eli, om het zo maar te zeggen. Ja. Was het er altijd van, hey, ik wil iets in de muziek doen? Of had jij zoiets van, nee, het is een keuze geweest omdat iets anders niet gelukt is of wat dan ook? Nou, ik denk dat iedereen gaat lachen, maar ik wilde niet echt een muzikant worden of zo. Dat is eigenlijk een beetje een feeling geweest vanuit de hip-hop scene. Ja. Dat is vanaf dansen waarschijnlijk en een beetje graffiti's en muren bekladderen is dat geweest. En van daaruit groei je gewoon op in een scene waar ook muziek vooral zwaar weegt. Mm-hmm. En van dansen naar muurbekladdering, naar beatboxen, op een gegeven moment. Als je het echt leuk vindt en je wordt geaccepteerd, want zo zag ik het altijd, weet je wel, van ja, word je geaccepteerd, vinden mensen leuk wat je doet. Mm-hmm. Dan is het een soort klimproces van, ja, wacht, weet je wel, je loopt een trapje op en je kijkt wel waar je belandt. En rappen vond ik heel tof, weet je, ik hield echt wel van de muziek al, vanaf de old school tot en met nu. Dus dacht ik van, ik ga het gewoon proberen. Maar was het vroeger echt zo dus dat je echt gerespecteerd moest worden om die stappen te maken in een muzikaal carrière, wat dan ook? Ik denk dat dat een persoonlijk gevoel is voor iedereen. Mm-hmm. Maar ik vond wel belangrijk dat mensen mij minimaal tof zouden vinden. Weet je wel, en ik hoef echt niet de beste te zijn of dat soort dingen. Dat hoefde toen ook niet, weet je wel. Ja. En in de hip-hop scene is dat wel... Wat iedereen wil claimen van, hey, weet je wel, ik ben de beste rapper, ik ben de beste DJ, beste alles, weet je wel, natuurlijk, weet je, die battle bestaat en dat is allemaal goed, want je zal ook altijd blijven volgens mij, hè, van, ja, precies, weet je wel, en je groeit ervan, weet je wel, ja. Dus het is een beetje dom als je daar niet aan meedoet, ja. Maar het is echt wel, weet je, het is een extraatje om te weten dat mensen genieten van wat jij doet, ja. Weet je wel, en want voor hetzelfde geld ben je hartstikke slecht of helemaal niet leuk, ja. En dan heb je ook sowieso waarom doe je het of zo. Ja, precies. En denk jij weer van wel, terwijl je gewoon je tijd aan het doen bent. Weet je? Ja, snap ik. En was dat ook dan, zeg maar, want je had het net over Holy Noise, maar ik neem aan dat je daarvoor al bezig was in je muzikale carrière, of dat niet? Ja. Het is, voor Holy Noise was het gewoon hip-hop. Ja. Ik zat in een groepje met Carlos, MC Ruffian. Ja. En Crew DC, een andere levensmaat van mij. Ja. En wij waren bij een rapgroep DCO, dat was in Rotterdam en het ging hartstikke leuk en goed. Yeah. We waren gerespecteerd en we waren publieksfavoriet. Gaaf. Ja, dat is echt tof, weet je, vooral met die leeftijd. Hoe was je toen even voor de goede orde? Weet ik niet meer. Laten we zeggen 16 of zo. Ja, 16, ja, ja. 17, 18, weet je, die vanaf daar omhoog of zo, weet je wel. En dat is leuk, vooral als kind, weet je, want je bent gewoon een kind. Yeah. Het is gewoon leuk om gerespecteerd te worden en bewonderd vooral, weet je, en gedragen worden door het publiek. En, en vooral in Rotterdam. En Rotterdam is toch wel, naar mijn gevoel, best wel een bijzonder stukje geschiedenis van de hip-hop scene in Nederland. Yeah. Weet je, dat is gewoon zo. Het is heel leuk om daar een onderdeel van te zijn. Ja. En dan van daaruit, hè, dan ben je 18. Wanneer kwam je eerste aanraking echt met de oldschool sound? Wanneer dacht je van, hey, dit is ook vet? Dat is heel grappig. Dit verhaal is echt heel grappig. Ja. Ik ging heel veel uit. Helemaal los. Maar dat waren allemaal R&B en hip-hop feesten natuurlijk. En op een gegeven moment was er een periode, werd er in blokken gedraaid, weet je wat. Werd er swingbeat gedraaid en dan rap. Rap had een heel kort momentje op een avond, weet je wel. En dan ging het weer terug naar swingbeat en weet ik veel wat. Op een gegeven moment kwam er een switch, want toen kwam ineens de house erbij. Yeah. En dan had je even een beetje, misschien een kwartiertje, half uurtje, had je house muziek van de DJ. Yeah. En dan ging iedereen los. Weet je wel, gewoon de urban wereld van toen ging gewoon los op house. En dat was ongekend, want het was gewoon nieuw. Ja. En er waren bepaalde platen bij waar we gewoon extra los op gingen. En we dansten echt hartstikke lelijk volgens mij. En
Weet je wel, dat weet je, was echt de lelijkste dans wat er maar was. Yeah. Een beetje springen en tegen elkaar. Is dat een beetje het bouncen? Of, ja, ik weet het niet. Ik weet niet eens hoe je het moet noemen. Ik weet ook eigenlijk niet meer wat we deden, maar ik weet dat het wild was. Ja, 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 ja. Op de house muziek. En, maar ja, door de breakbeats die erin zaten. Ja. Dat is denk ik hetgene wat ons raakte toen de tijd. Mm-hmm. En dat vonden wij heel tof. En er is een periode geweest. Op een gegeven moment werd ik benaderd door iemand. Frank. Dat was de robotdanser van Rotterdam. Frank Galaxy. Ja. Een hele goede vent. En die had gezegd van ja, ze zoeken een rapper. Mm-hmm. Weet je, de jongens van Midtown. Zoeken een rapper, Midtown, ja, daar ben ik altijd. Dan ga ik altijd plaatjes luisteren en ik koop niks. Ja, ja. Kijk en niet kopen. Ja, weet je wel. En ik kende Paul al sowieso van, want dat was een oude, ja. Was ook house toch? Hij zat in de house toch? Of niet? Ja, maar daarvoor draaide hij gewoon van alles. Hij draaide een beetje heel veel funk-achtige, funk, swingbeat, rap. Weet je wel, gewoon de muziek daarvoor. Ja, ja, ja. Draaide hij in de tofste, beste discotheek van Nederland, genaamd Politiekin. Ja. Dus daar kende ik hem van en hij draaide en hij werkte ook in Midtown. Ja. Dus hij was altijd naar me aan kijken van, dude, waarom koop je nooit wat, weet je wel? En hele goede, ja, ik vond hem toen al hartstikke oké, okay, weet je. Ja. Maar het bleek dus dat hij een rapper zocht en hij en twee andere jongens, Rob Fabri en Richard van Namen, ja, wat Holy Noise was. Ja. Zocht een rapper voor een track. En toen kreeg ik een cassettebandje. En toen hoorde ik een paar tracks. En ik wist al van, nou, dit ga ik never van mijn leven doen. Ja, ja, ja. Omdat ik snapte het niet. Maar wat was het dan? Wat voor tracks waren het? Ja, dat is wat wij nu techno noemen. Serieus? Ja, weet je. Het is wat. Ik kan het niet anders omschrijven eigenlijk, weet je wel? Maar het is eigenlijk gewoon early. Yeah. Of old school. Yeah. Old school. En dat ligt dicht bij techno. Ja, inderdaad, techno, weet je wel. En ja, ik had het bandje en ik luisterde het. En ja, oké. Okay. Wat moet ik hier nou mee? Weet je wel? En, maar ik ben iemand, ja, was iemand, ik durfde nooit nee te zeggen tegen mensen. Yeah. En ik wilde wel ook altijd voor mensen gewoon klaarstaan als ze iets nodig hadden, weet je wel. En vooral muzikaal. Yeah. En ik had sowieso wel een paar andere dingen gedaan met hele andere stijlen van muziek buiten de hiphop om. Yeah. Dus, maar ik wist echt, dit ga ik nooit van mijn leven doen. Echt waar. Als ik, weet je, dan besef ik ineens van, hey, maar dit zou ik echt. Maar dat had er ook een beetje te maken met, omdat je zit in de hiphop scene. Ja. Yeah. En, daar werd je wijs gemaakt van, je mag niet crossover, weet je wel, het mag niet soft, het mag geen, weet je wel. Je moet hier blijven, zeg maar. Ja, ja, is ja, zo, ja. Weet je wel, en het is zo fout geweest. En dat heb ik heel lang, dat heb ik heel lang volgehouden. Ja. Waar ik ook heel veel spijt van heb gehad. Ja, toch wel? Ja, zeker. Ik zeg ook vaak tegen oude vrienden van, zo, die Amerikanen hebben ons echt geduld vroeger, man, met die stomme raps van ze. Weet je, met alle respect, want het is echt wel goede muziek, maar de regels en de hokjes en... Dat is voor mij en misschien veel meer mensen als ik, is daar ontstaan. Ja. Weet je wel, van je moet hier blijven. Don't cross over, ja, ja. Je bent sell-out, je bent dat, je bent, ja. Weet je wel. Terwijl ik heb, je moet juist leren, ja. Weet je wel. Je moet meer kunnen, weet je dan, ik snap het, weet je wel. Hip-hop is een cultuur op zich. Ja, maar tot een bepaald level snap je dat. Op een gegeven moment moet je ook jezelf blijven uitdagen, volgens mij. Juist, toch? Nee. Juist. En het is ieder voor zich. Ja. Kijk, als jij dat vindt, vind je dat. Weet je, maar je moet niet de vinger wijzen naar een ander van, hé, hey, dit mag jij niet doen, weet je wel. Je kan toch ook niet naar, okay, misschien iets te ver gegrepen natuurlijk, maar je kan Michael Jackson toch ook niet zeggen, wat doe je met Paul McCartney? Weet je wel? Ja, klopt. Want dat is een... Ja, die match gaat eigenlijk niet, hè? Zou je in eerste optiek bedenken. Snap je, ja, maar ja, ja. Nee, die match was perfect, ja. Weet je wel. Dat dus. Ja. Maar in elk geval... Toch gedaan? Of dan niet? Die technotrack? Ja, ik ben een paar afspraken niet opkomen dagen. Het begon toen al. Was, weet je, ja. Ik dacht aan onze WhatsApp gesprek. Ja, ja, ja. Een paar afspraken ben ik niet opkomen dagen. Ik weet niet of Paul dat nog weet. Maar ik weet dat wel.
En misschien twee afspraken niet op de komende dagen, weet je wel. Ja, ja, ja. En een derde keer of zo had ik iets van, hey, let's go. Doe het gewoon, ben je er vanaf. Ja. Snap je? Doe het gewoon, ben je er vanaf. Nou, toen afgesproken naar de studio van Peter Slaghuis gegaan. Dat was toen een hele grote producer. Ja. Van de dance scene volgens mij. Mm-hmm. En het was allemaal voor mij heel erg nieuw, de manier van werken. Mm-hmm. De omgeving met wie je was, weet je wel. Mm-hmm. Ik kende eigenlijk alleen Paul. En ik vertrouwde hem gewoon, want het was gewoon een vertrouwd gezicht, weet mm-hmm. je wel. Voor mij was Paul gewoon, is altijd een vertrouwd gezicht geweest. Ja. Dus ik dacht, het moet wel goed zitten, want hij komt gewoon vandaan van waar ik vandaan kom. Ja. Weet je wel, natuurlijk, we hebben allemaal een heel ander leven en weet ik veel wat. Met een background. Ja, precies, weet je wel. Ja, ja. Dus dat voelde gewoon goed, weet je wel, van hey, I'm good. Ja. Dus rappen, geschreven, af en toe werd ik een beetje bijgestaan. Ik wil niet zeggen dat er met me is geschreven, maar er zijn altijd momenten dat mensen bij je komen van hey, is het oké? En dan weet je wel. Dus af en toe zat ik met Rob dan een beetje te brainstormen. Twee verses geschreven van weet ik veel hoeveel bar. Mm-hmm. En toen op een gegeven moment was ik zo moe ervan. Ja. En toen dacht ik van de laatste vers doe ik gewoon een tekst van mijn oude rapgroep. Ja, ja. Of mijn bestaande rapgroep was dat. Ja, ja, ja. Weet je wat ik dacht van oké, ik heb dit net geschreven. Weet je wel, ik had de tekst gewoon al. Easy met jou. Ja. Zo, dat heb je snel gedaan. Ik zeg ja, dat doe ik eventjes. Zo uit de naam. Ja, weet je wel, even de namen geswitcht. Maar ja, dat is, die track is Get Down Everybody geworden. Ja. En ik heb het ook zo gelaten, gewoon van oké, het is klaar. Ja. Toen hebben we nog de Nightmare, niet vlak, weet je, de Nightmare daarna gedaan. Ja. En nog een paar tracks. Ja, ineens werd ik gevraagd voor een clipshoot. We werden op de radio gedraaid. Elias stem is op de radio, weet je wel. Ja, ja, ja. Ik kreeg een nieuwe tape van die jongens. En daar zat Father Forgive Them op. En dat was een van die platen om weer terug te komen bij de house wat in mijn uitgaansleven ineens kwam. Ja. Waar we wild op dansten. Zat een van die platen tussen. Ja. En dat was ineens van deze groep. Dus ineens zat ik in een groep waar mijn vrienden helemaal op losgaan, weet je wel. Dus dat van, weet je, de cirkel kwam een beetje rond, zeg maar. Juist, dus gewoon extra vinkje. Ah, dat is gaaf. Ja, en dat, toen ik die track hoorde, had ik iets van, hé, ja man. Dit is hem. Dit is hem, weet je wel. Had ik van, ja, dit, weet je, van, ik ben jezelf los opgegaan en ineens zit ik bij deze jongens. Dat is gaaf. En ik was echt blij. Maar van het een kwam het ander, dus toeren en later Carlos erbij gehaald voor een remix van James Brown Still Alive, maar is niet zoveel geworden die track. Ja. Gelukkig. Ja, die origineel was gewoon de best. Weet je wel? Sommige dingen moet je niet aanraken. Eens, weet je? Sommige klassiekers hè, die moet je later zoals ze zijn. Ja. Maar was dat ook echt het begin van MC Ely in de hardere stijlen? Dat stukje zeg maar, dat je echt dacht van hey, vanaf daar gaat het steeds harder en rol je daar met Paul mee en met de rest uit die groep of dat niet? Ja, dat is daar eigenlijk wel begonnen. Ja. Ja. En kon je jezelf ook identificeren zeg maar in de scene? Zeg maar in de hardere stijlen scene? Of had je zoiets van nou, die crossover dat vind ik nog wel lastig of zo? Ik kan me voorstellen, rap en oldschool sound, dat is wel ander soort publieken zijn. Andere manier van hypen, andere manier van omgaan met de publiek of wat dan ook. Ja, in die. Dat was ook iets waar ik over aan het nadenken was toen de tijd. Mm-hmm. Van ja, weet je wel, straks sta ik op het podium voor weet ik veel wat. Weet je wel, want ja, dat heb je gewoon, dat gebeurt automatisch. Ja. Weet je wel, dat wil helemaal niks zeggen of zo. Maar je hebt wel het idee van: oké, word ik geaccepteerd? Is het een publiek wat ik. Wil benaderen, wil mm-hmm. ik daartussen, ben ik veilig? Weet je wel? Ja, tuurlijk, weet je wel, al die dingen, weet je wel. Ja. Maar ja, het is allemaal in Rotterdam begonnen en ik was sowieso al van de straat. Ja. En de helft van het publiek in Rotterdam ook in, weet je, want het begon voor mij dan een beetje Parkzicht en zo. Ja. Ik kende de helft al.
dat is een hele grote voordeel. Snap je? Ja. En dat weet je pas als je erin springt. Ja. Snap je? Rotterdam was een kleine wereld en omstreken. Het was gewoon altijd een kleine wereld. Ja. En ik werd geaccepteerd op een goede manier. Weet je wel, dat telt ook. Want dat als iedereen veel. Boe schreeuwt, ja, dan houdt het heel snel op. Ja, snap ik. Dus ik had er helemaal geen problemen mee, hoor. Helemaal niet. Weet je, die switch is echt makkelijk gegaan. Fijn. Het moeilijkste was in mijn eigen hoofd. Geloof ik. Weet maar je gaat jezelf een beetje bang maken, denk ik. Nou, bang maken misschien, maar je gaat de uitdagingen voor jezelf al op de weg zien. De beren op de weg. Juist. Die er niet zijn. Ja, precies. Snap ik. Duidelijk, we moeten even keren, want de weg is af. Ik zie het. Wat is dat voor een buurt? Een mooie buurt. Ja, Voorschoten. Mooi huis inderdaad. Ja. Dat we hier maar niet uitstappen met nee. Nee, Turk en elkaar. We worden meteen aangegaan. Ja. Nee, maar, en kijkend naar je scene, of naar jou, dat is ongeveer in die jaren 90, eind 2000 ongeveer, nu waar we het over hebben, of iets eerder nog. Wat? Dus dat je echt in de scene begon te rollen, dat je dus geaccepteerd werd in Rotterdam, in de dance scene. Dat was gelijk vanaf het begin eigenlijk. Ja? Het was gelijk bam, weet je wel. En, ja. en we kregen gewoon support, weet je wel. Eigenlijk heb ik dezelfde support van wat ik in de hip-hop heb gevoeld. Heb je daar ook gevoeld? Heb ik ook in de dance scene gevoeld. Weet ja. je? Ik noem het even dance scene, omdat het zo'n groot begrip is. Het was ook een breed palet, hè, wat er toen allemaal werd gedraaid door elkaar heen, volgens mij. Ja, ja. Weet je, dus het was gelijk. Weet je, ik ben persoonlijk gelijk, ik heb me altijd geaccepteerd gevoeld. En fijn. Dat maakt het allemaal veel fijner en veel makkelijker. Ja, duidelijk. En kijkend dan, hè, langzaam richting de tijd van nu. Mm-hmm. De muziek ontwikkelt. Ja. Het wordt harder. In sommige gevallen misschien dat mensen zeggen, het wordt te hard. Of wat dan ook. Je hebt nu op verschillende feesten gestaan. Ja. Hè, je doet verschillende soorten stijlen en wat dan ook. Maar had je op een gegeven moment een periode waarvan je dacht van, hey, hier voel ik me echt comfortabels bij? Dat je echt dacht van, oh, dit is de sound waar ik echt mijn ei in kwijt kan? Ja, ik ben heel erg gek op Millennium. Ja. Weet je wel, maar niet, dat bedoel ik niet van, we moeten terug naar... Nee. Weet je wel, zeker. Gewoon de sound en het mag allemaal echt wel... moderner, mm-hmm. weet je wel, qua kwaliteit, geluiden en weet ik veel wat, want ik weet alles groeit, weet je wel. Ja. Dat is gewoon een feit en daar kan je niet omheen. Dus ik ben echt wel, weet je, de millennium tijd is voor mij wel iets wat, weet je, dat kan je voor mij gewoon heel de dag draaien. Ja. En ik vind mijn weg wel. Je vermaakt je wel. Ja, weet je wel, maar nu noemen ze het mainstream hardcore. Ja. Net als een Mad Dog of een Engelvis of een player, dat is nu mainstream, ja. Weet je wel. Hardcore is nooit mainstream geweest, dus ik snap heel die benaming niet. Ja. Maar oké, weet je wel. Geef het een naam. Hè? Ja, precies, weet je wel. Dus ik vind dat een beetje jammer dat ook hardcore die kant op is gegaan. Ja. Van boem, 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 weet je wel. Ja. Maar zulke dingen hou je ook niet altijd tegen. Maar wat zij nu mainstream noemen, daar ben ik ook helemaal voor. Want voor mij is dat ook gewoon een soort millennium... Een nieuw jasje. Ja. Ja. Weet je wel, en dat geldt eigenlijk ook een beetje voor de raw stijl, weet je wel, dat komt ook... Dat is meer net, die kant op. Ja, misschien een hele andere kicks. Ik heb geen verstand van kicks, ik zeg zomaar kicks nu. Weet je, maar weet je, ik weet je, voor mij, ik ben best wel een, wat muziek betreft, werk ik op gevoel. Emotie. Ja, ja. Zeker emotie. Ja. En weet je wel, het maakt mij niet uit wie iets maakt of wat, weet je wel, als ik het voel. Voel ik dat gewoon. Ja. En dat heb ik met de mainstream, heb ik dat even sterk als millennium. Ja. Dus voor mij is de mainstream eigenlijk gewoon de verlenging van, weet je wel, van, weet je wel, dat is gewoon, is gewoon wat later, maar... Ja. Een van mijn favoriete tracks die je in de millennium tijd hebt mogen inspreken is Never Sleep Again. Yes. Maar ervaar je ook bijvoorbeeld, zeg maar, dat in die tijd dat je meer vrijheid had in je tekst schrijven, of dat er echt meer emotie in mag zitten dan nu bijvoorbeeld in de tracks waar je moet inspreken, of is dat ongeveer hetzelfde gebleven? Het is wel hetzelfde, alleen wat Never Sleep Again was gewoon, was met Panic and Evil Activities inderdaad, ja.
dat is... Zover ik kan herinneren, zou dat een nightmare anthem worden. Mm-hmm. Vandaar dat Never Sleep Again, weet je wel. Een beetje gewoon heel dat Freddy... Dat is eigenlijk een Freddy Krueger concept. Yeah. Wat weinig mensen weten, want uiteindelijk is het volgens mij geen nightmare anthem geworden. Yeah. En daarna, weet je wel, er zijn nog meer tracks gedaan. En, mm-hmm. en op een gegeven moment word je gewoon gevraagd voor hetzelfde. Dat is kut, lijkt me. Dat ze dan vragen, doe maar een Never Sleep Again-achtige... Het gaat never gebeuren. Never again. Nee. Weet je wel, dat kan niet. Weet je wel. En dat is best wel, dat is inderdaad vervelend. Maar ik snap het wel. Weet je wel, iedereen wil misschien iets van, hey, dit was tof en ik wil dit ook, weet je wel. Maar, maar mensen moeten niet vergeten dat ik niet alleen die track heb gemaakt. Nee, er zaten twee anderen bij. Er zaten twee anderen bij die waarschijnlijk dat gevoel uit mij hebben kunnen halen op dat moment. Want dat is zo, weet je, het zijn allemaal momentopnames, weet je wel. Als ze me nu die beat hadden gegeven of zo, of ik zou nu met hun in de studio zitten, zou die track misschien helemaal niet bestaan. Nee. Zou het misschien Let's Fall Asleep, weet je wel, verzinnen, weet je wel. Nee, maar wat jij nu zegt, want dat triggert mij niet, want ik weet, ik heb het ook heel vaak, ik heb vroeger ook teksten en muziek geschreven en dan was het met, hing het echt ervan af met wie ik aan het schrijven was, dat ik getriggerd werd om iets goeds, of iets wat raakt op te leveren. Juist, zeg maar. Juist. En volgens mij is dat een factor wat heel vaak wordt vergeten, denk ik. Dat ze dan denken van, hé, hey, dat kun jij gewoon. Juist, en dat vind ik prettig, want ik was helemaal vergeten, jij maakt ook muziek, weet je wel. En jij snapt gewoon wat ik zeg, weet je wel. En je weet ook de juiste vragen te stellen, merk ik. En ja, dat is gewoon prettig, weet je wel. Maar het is gewoon een gevoelensding. En op een gegeven moment... Hoe ben jij eigenlijk hierin beland? Want jij maakte heel iets anders. Je weet toch, je hebt even kortsluiting gemaakt van, oké, wacht. Ja, ik maakte metal. En daar heb ik ook gewoon heel veel teksten voor geschreven. En ik heb heel veel gedicht vroeger. Ook aan dichtwedstrijden meegedaan. Ja. En dat eigenlijk door mogen vertalen naar dus tekst schrijven in de metal. En nu ook gewoon voor mezelf. Ik maak nog steeds muziek. Gewoon voor mezelf. En dat deel ik wel eens met artiesten, om het zo maar te zeggen. Ja. Maar dat is gewoon zo erin gerold. En wat ik gewoon heel erg merk is, vanuit een tekstschrijver optiek, is dat ik hou bijvoorbeeld van NF. De rapgroep. Ik weet niet of je ze kent. Nee. Vind ik echt geweldig. Moet je maar een keer luisteren. Maar hoe zij bijvoorbeeld hun teksten schrijven, vind ik geniaal. Maar dan kijk ik naar de hardstyle en dan heb ik zoiets van, ja, het is wel heel vaak hetzelfde manier van teksten schrijven. Ja. Weet je, er wordt niet veel met lettergrepen gespeeld. Er wordt niet veel met rijmschema's gespeeld. Ervaar je het ook zo? Ja, zeker. Ik mag niet met de rijmschema spelen. Vroeger deed ik het wel, maar wat mij is opgevallen, en dat is niet eens slecht bedoeld of zo, mm-hmm. is dat een heleboel producers een stukje veiligheid willen of zo, door in het hokje te blijven? Of? Ja, want eigenlijk wilde ik zeggen dat ze dat niet snappen, maar dat geloof ik niet. Want, ze snappen het wel, denk ik. Jawel, want ze luisteren allemaal naar een Snoop of een Eminem. Ja. Weet je wat, dat zijn de jongens die denken maar, Eli, luister dit man. En dan zie je iemand met rijmschema's. Denk je, wauw! Het eerste wat ik denk is van, oké, maar waarom zeurde je over mijn, weet je wel? Ja. Over mijn recht toe recht aan verplichting. Weet je wel? Ik moest dat doen, weet je wel. Dit is wat je van me vroeg, terwijl ik gaf jou waar jij eigenlijk naar luistert in je vrije tijd. Ja. Maar is het zo dat dat misschien niet past in de hardstyle, denk je? Want ik denk wel dat het zou kunnen passen. Ik denk juist dat het een dynamiek kan toevoegen wat er nog niet is. Maar ik denk ook dat artiesten daar gewoon een beetje in de veilige zone blijven zitten. Maar dat is even mijn interpretatie. Kijk, het past sowieso. Als zij een vocal sample nemen van een rapper, mm-hmm. zit het erin. Ja. Maar als ze een vocalist nemen, vragen ze iets anders. Ik denk dat zij... Kijk, producers zijn niet voor niks creators. Ja. Ze willen kunnen spelen. Ze willen ook... De een neemt je rap hoe die is. Ja. De ander pakt je rap en begint te knippen. Ja. Wat ook niet altijd cool is trouwens. Snap weet ik. Je wel? Maar
je bent bezig met een dansplaat. Je bent niet bezig met een battleplaat of een, ja. een boodschap. Boodschap wel. Er zit af en toe heus wel een verdwaalde boodschap in de muziek, weet je wel. Ja, maar ook niet zo altijd. Ver, nee. Weet je wel. Ja. Terwijl met die rijmschema's en die dynamiek kun je een hele andere boodschap nog overbrengen. Ja. Je kan verstopte boodschappen overbrengen, wat dan ook. En dat vind ik dan heel vet. Ja. Dat deed ik heel vaak in mijn gedichten. Ja. Dan las je iets, maar er lag nog iets onder. Ja. Maar wat deed... Was jij muzikant of was jij een vocalist? Muzikant. Muzikant. En ik kan niet zingen, dus dat ga je niet uit me krijgen. Ik ook niet. Ik kan wel schreeuwen. Dat soort dingen, maar vocalist, dat heb ik eigenlijk nooit gedaan, moet ik zeggen. Ja. Heb ik nooit aan gedacht. Maar ik ben een creatieve plant. Maar je schreef wel. Ik schreef wel, weet je. Ja. Zet mij in een hoek neer en zeg, Ali, dit zijn de akkoorden, zo komen ze terug. Of dit zijn de instrumenten die we gaan gebruiken. Deze sfeer wil ik hebben. En ik ga schrijven, man. Ja. Ik ga schrijven. En weet je, dat is zo rustgevend ook. Ja. Klapblok erbij, krassen. En gewoon lekker blijven gaan. Daar hou ik van, man. Dat is chill. Dat is echt mooi. Ja. Maar kijk nu. 2020. 21 alweer. Jezus, jongens. Gaat snel, hè? Vaak. Je hebt heel wat tracks mogen uitbrengen. Ja. Ik wil er een paar gaan noemen. Hè. Retaliate with Hate. With Hate, sorry. Oh ja. Dat ben ik heel blij mee. Ja, geloof ik. Ja. Geloof ik. Smile on Your Face. Ook heel blij mee. Dat is een mooie track geworden. Ja. En dat zijn ook twee tracks waarbij ik zoiets heb van, wauw. Muzikaal, textueel. Ja. Het past lekker bij elkaar. Maar dan vraag ik me af, hoe komt zo'n co-creatie? Hè? Laten we met de Tally and Hate beginnen. Werd je gevraagd door René en Joey? Of, Ja. René had me gecheckt, want ik ken René gewoon al hartstikke lang. Yeah. En Joey ken ik ook wel. Maar ze hadden mij gewoon gecheckt. En die twee samen is bizar. Weet je wel, de muziek wat die twee samen kunnen maken. Weet je, apart zijn ze al hartstikke goed, maar met z'n tweeën hebben ze echt een, ik weet niet. Chemie, hè? Er is iets, weet je wel, wat gewoon perfect is in mijn oren. Ja. En dan word je gewoon uitgenodigd en dan ga je daar zitten en dan zijn ze bezig met de beat. En de beat bestaat eigenlijk grotendeels al. Ja. En dan vraag ik gewoon of ik heb je een uurtje voor mij? Weet je wel, dan ga ik gewoon achter zitten en dan ga ik gewoon schrijven eigenlijk. Nou, was het meteen al van, dit gaat zo een track worden, echt Retaliate met Hate, echt gewoon best agressief? Of is dat later pas ontwikkeld of zo? Dat is Retaliate with Hate, de titel bestond al. Mm-hmm. Zij hadden al iets van, wij willen iets met dit, weet je wel. Zelf persoonlijk zou ik daar niet op komen, dus ik ben blij dat zij met een titel... ik ben blij dat zij met een titel kwamen, dat vind ik soms wel prettig, want titels verzinnen is het irritantste wat er is. Ja, eens. En concepten. Dus daar was ik wel heel blij mee. En dan schrijf ik en op een gegeven moment dan ga je opnemen. En de energie, want ik noem het natuurlijk geen agressie. Weet je wel, ik ben niet bloot, ben niet boos. Ik ben hartstikke blij dat ik op die track sta. Maar het komt wel, weet je, ik hou daarvan. Het komt wel zo over. Ik hou daarvan. Ja, maar dat is gewoon de emotie wat die twee... Op elkaar gespeeld, gewoon in je plaat. Ja. En dat zo werkt het bij mij, weet je wel. Van, yo. Die energie is echt gevoel geweest. Ja, maar dat hoor je oprecht, hè. Je hoort echt van, oké, jij stond daar in die... Ik weet niet of je een boot had of wat dan ook. Maar je ging echt los. Ja, ja. Dat is gewoon gevoel geweest, weet je wel. En misschien hier en daar zeiden ze van, ik kan hier iets meer, weet je wel. Tuurlijk! Let's go! Ja, graag, weet je wel. Gaaf. Ja, want ik hoor hem nu ineens in mijn hoofd, denk van nee, dit was echt, weet je, echt een gevoel van zo, ik ben trots dat ik hierop sta en dat dit ontstaat, weet je wel, hieruit, weet je. En de nieuwsgierigheid van hoe gaan zij dit uitmixen, weet je, het eindresultaat, weet je wel. Dus dat afwachten. Ja. Ja, snap ik. Ja. Nee, maar dat is een van de tracks ook waarbij ik zoiets had van, wow, hier voel ik wel echt wat Eli even op zijn gemak was, zeg maar, om het zo maar te zeggen. Ja, zeker. En Smile Op Je Face, je hebt ook met The Player, Jim, heb je wat tracks mogen maken. Ja. Een van mijn favorieten is Always Right, volgens mij, zijn oud nummer. Dat is Always Right. Ja. Ik ben heel slecht in teksten over titels onthouden. Ja, ik ook. Maar uit 2012, Hell System Remix, oh man, ik hou daarvan, van die track. Ja. Maar daarna de Smile Op Je Face. Dat is ook een track volgens mij waar je ook lekker in zat, of niet? Smiling, ja.
dat is ook grappig. Dat is een track. Ik weet nog dat ik Jim had gezegd van, yo, dat is niet te blij, te happy, weet je wel. Want ja, ik ken Jim juist als een douwe. Weet je wel, een douwe. Van, hey, we zijn dark, weet je wel. En ik ben echt een voorstander van darkness. Weet je wel, ik hou echt van hoe hard. En dan heb ik niet over uptempo of hoe hard qua sound. Sfeer. Weet je wel, het moet gewoon woem, het moet je gewoon raken of zo, weet je wel. En het liefst duister, een beetje dark side. Ja, ja. Darth, weet je, ik moet overal Darth Vader's rond zien lopen en zo. Met s'avonds dansen. Ja, heerlijk. Maar, voor mij was het een beetje van. Ik had al een tijdje niks met hem gedaan. Ja. En dan weet je wat, in je eigen gevoel heb je iets van zo. Ik wil wel knallend komen of zo, weet je wel. Het is lang geleden waarschijnlijk dan. Denk je van, let's go buddy. Ja, weet je wel. Laten we even de floor shaken met z'n tweeën. Ja, dat gevoel had ik dan. En toen ik die kreeg, ik vond het echt wel een toffe plaat. Ja. Maar ik zei, ik had hem geappt van, yo, is het niet blij? Ja. Weet je wel, een melodie. Ja. Ben je gek? Ja, wat ik tof vind aan die plaat is, hij begint dus melodieus en dan kom jij en dan die eerste kick, zo'n oldschool kick. Juist. Oh man, ja. die zag ik gewoon niet aankomen. Toen hij me uitlegde van, hey luister nou vriend, het zit zo en zo en zo, je moet niet zeuren. Dit is gewoon de shit. Weet je wel? Soms heb ik dat ook nodig. Ja. Weet je wel? Er zijn heel veel platen wat ik niet snap en dan doe ik gewoon mee. Ja. Weet je wel? Maar toen hij me uitlegde wat hij ervan vond en wat zijn bedoeling ermee was, zei mij, hey, ik snap het man. En toen ben ik gewoon gaan schrijven. Ja. En, smile on your face, joken, hè? Ja, precies, weet je wel. Ja. Ik deed al de live dingen met Jim. Ja. En ik zei altijd, let's put a smile on their faces, weet je. Zei ik altijd van, als we begonnen met de show of, weet je wel, op het podium van, hey, weet je, laten we deze mensen laten lachen. Ja. Toen dacht ik van, hey, ooit wordt dit een track. Ja. Weet je wel, en omdat het zo happy klonk in mijn oren, weet je, ja, en bedoel ik niet happy, ik snap, de toon is een beetje happy, weet je wel? Ja. Dacht ik van, dit klopt gewoon, weet je, smile, weet je? Maar soms heb je ook gewoon een bepaalde chemie met mensen tegenover je die gewoon ongekend is. Juist. Met Dennis ook bijvoorbeeld, volgens mij, met Dennis heb je ook ga je ook way back. Ja, niet normaal. Ja? Spreek je elkaar vaak of niet? Ja. Regelmatig, ja. Dennis is een broeder. Het zijn allemaal broeders. Al die jongens die je net hebt, zijn allemaal broeders. Maar Dennis is... opperbroeder. Is de opperbroeder, weet je wel. Dat is de, kan ik een jaar niet spreken en dan wat niet gebeurt. Maar dat is wel zo iemand die... Weet je, dat gaat gewoon niet weg, joh. Dat is mooi, man. Ja. Dat is mooi. Ik zag ook jullie livestreams in coronatijd. Ik had Dennis in de auto en hij zegt ook van... De vibe die ik met Eli heb, hè, de connectie. En dat is volgens mij ook gewoon heel belangrijk bij je live sets of als je live staat. Die connectie tussen MC en DJ, ja, dat is gewoon heel belangrijk. En volgens mij hebben jullie dat als geen ander. Ja, klopt. Ik heb het met een paar. Ja. Ik heb het met een paar hoor. Maar met Dennis, ja, vooral, dat noem je wat, weet je wel, die livestreams. Ja, die eerste livestream dacht ik, wat doen we? Met zware poten naar Dennis toe. Hè. Ik had daar echt geen zin in, weet je wel. En ik heb, het is weer iets wat ik, weet je, ik kan geen nee zeggen, weet je wel. Waar ik blij om, ik ben daar blij om, weet je wel. Gelukkig heb ik, weet je, het is altijd van zo, gelukkig heb ik nooit nee gezegd, weet je wel. Want anders, als je misschien dingen gemist, hè? Ja, precies, weet je wel. Maar ook gewoon, weet je, hoe ontspannen dat is, joh. Weet je wel, die livestream shit, weet je wel. Het is ook gewoon lol trappen. Ja, hey. Ja, precies, weet je wel. Maar ik ging echt met moeite er naartoe. Echt, weet je wel. Onderweg dacht ik echt van zo, kan ik die voel niet tegenhouden of zo, weet je wel. Oh, de tijd dringt. Oh, we gaan beginnen. Het lijkt me ook wel kut als MC zijnde, want normaal sta je daar voor... Wat ga je doen? Ja, hoe ga je de mensen hypen via een webcam? Of wat het ook was, bij wijze van. Dat lijkt me echt wel lastig. Ja. Maar je hebt het echt leuk gedaan, man. Dankjewel. Ja, ik heb er echt van genoten. Ja, sowieso, weet je. Kijk, ik hou van ook millennium, old school. Dat zijn dingen, ik heb millennium net mogen meemaken, maar ik kan me daar gewoon het meest in vinden. Ja. En Dennis, hij zei het alles. Weet je, en dat vind ik leuk. Ja. Met Dennis weet je niet wat er komt. Ja. Dus ik heb er enorm van genoten. Echt leuk gedaan. Wat ik wil zeggen ook met Danny Gozer, ik weet niet wat het is bij hem, maar hij...
weet je, hij weet mij, ik weet niet of het hoe het met andere jongens is, weet je wel, maar ja. Hij weet mij gerust te stellen. Ja. Weet je wel, en hij weet, hij krijgt mij in beeld op manieren wat een ander niet kan. En dan hebben we al een struggle gehad. Ja, weet je wel? Ja, ja, ja. Met zijn filmpjes, met zijn, weet je wel, hij is zo open. Ja. Wat mooi is aan hem, ja. Weet je wel. En ik ben heel dicht. Ja. Weet je wel. En, maar dan komt hij. Mattie, we moeten een clip maken voor dit en dat feest. En dan, ik zweer het. Ik hoor het ook gewoon zeggen zo. Ja, ik, ja, we moeten gewoon even doen. En ik zweer het. Eerste wat gebeurt, mijn hart, jongen. Oh no. Wat wil je nu doen? Weet je wel. En, ja. En dat mag hij gewoon weten, want hij weet het van mij. En dan denk ik van, oh, dan gaat mijn hart. Ja, want ja. Ik weet, Dennis is zo. He don't care. Ja, ja. Weet je wel. Impulsief ook volgens mij. Juist, weet je wel. En dat maakt hem ook, weet je ja, wel. Ja, mooi man. En niet eens op een clown manier of zo, maar gewoon van, he really don't care. Ja. Weet je wel, soms op zijn social media, dan kijk ik ze, dan lach ik me kapot gewoon omdat het, hij kan dit. Ja, dat is leuk toch? En hij maakt zich niet eens belachelijk met bepaalde dingen. Weet ja. Je wel. Het is gewoon droge humor. Ja. Maar, sleep mij er niet mee. Dat is dan wat ik denk, weet je wel. Van, en dat probeert hij zo vaak, ja. Weet je wel, van hmm. Ja, leuk en, man. En ik merk de vibe, hoe hij het vraagt aan mij. Ja. Weet hij al dat ik nee wil zeggen, maar, hij, yeah. Maar volgens mij kent hij mij eigenlijk ook al door dat hij weet van 99% kans dat Eli gewoon ja zegt yeah. Tegen zijn zin. Weet je wel? Ja, dat is leuk. Ja. Dat is leuk. Weet je, Dennis zei het al, jullie hebben gewoon een hele mooie connectie en dat is gewoon iets wat je moet koesteren. Ja, en dat is gewoon mooi hè, ja. Je samen in dezelfde scene. Ja. En nou ja, waarschijnlijk ook veel op samen op feestje gestaan waar je ook gewoon lekker lopen. Ja, ja, met Dennis midden 90. Ja. Ben ik begonnen, weet je. Wow. Maar hij heeft mij ook door de. Hij heeft mij, Dennis heeft mij echt door die corona shit gesleept. Ja. Weet je wel, dat is ook zo. Want. Ja. Het zwaar gas? Even zo gezegd? Nee, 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 helemaal niet. Nee, oh, nee okay. Ik ben super chill. Weet je, maar wat ik meer bedoel is van. Hij heeft gezorgd voor entertainment, hij heeft gezorgd ja. voor een beweging. Hij heeft gezorgd dat ik, weet je, hij is een groot deel geweest van dat ik, van het feit dat ik bezig ben geweest ja. Met muziek. Ja, dat is leuk. Op een hele andere manier, wat ik niet kende. Dus het, weet je, ik ben toch weer, het is een uitdaging geweest. Ja. Hé, hey, die barbecue shows. Ja, dat zag ik. Zo, ja man, leuk. Weet je hoe eng dat is? Weer eng? Tuurlijk is dat eng. Hoezo? Je gaat elke keer. Ga je voor een paar uurtjes bij mensen thuis. In hun huis. Ja. Snap je? Maar ze willen jou zien, toch? Ja, maar zo denk ik niet. Ah, oké. Okay. Snap je? En zo zal ik never denken. Begrijp je? Jij denkt, what the fuck am I doing here? Ja, voor wat wil jij mij hier hebben, weet je wel? En wat gaan we doen? En wat is jouw humeur vandaag? Want dat speelt ook af. Kijk, op een podium... Heb je een bepaalde afstand. Ja. En, ja. En een podium heb iedereen betaald en een soort van, dat is, een feest is een feest, ja. Weet je wel. En als ja, iemand ja. Zegt, hou je bek, hoor je het niet. Niet. Als ze daar in de tuin zeggen, Eli, hou je bek, oké, sorry. Snap je wat ik bedoel? Weet je wel, al dat soort dingen, weet je wel, er komt zoveel bij kijken. Oh, en mooi. Ik ben gewoon zo, weet je wel, ik ben altijd van, ik ben heel erg, ik ben niet onzeker, maar ook weer wel. Ik snap wat je bedoelt. Weet je wel, en ik vind het gewoon raar. Het is het was een nieuwe wereld. Ja, ja. Het is nieuws. Ja, maar soms zit ik met Dennis, daar hebben we het erover en zeg ik, hey Den, wat was dat fucking tof. Ja. Er is geen één feestje geweest wat ik niet leuk vond. Ja. Weet je wel, er is niemand... Die heeft geklaagd. Die heeft geklaagd. Iedereen was super goed en aardig tegen ons. Leuk man. Weet je wel. En bij elk feest stonden we voor de deur voor... Let's go. Tot 10 tellen, let's go. Want het is gewoon elke keer spannend. En dat mag iedereen weten van, we zijn zenuwachtig. Ja, maar dat is leuk, dat is leuk. Weet je, ik bedoel, dat je nog steeds van... Want jullie hebben op stages gestaan voor duizenden mensen. Ja. En dat je dan het spannend vindt om voor 10 mensen, dat vind ik mooi. Weet je, dat vind ik echt mooi. Is zo niet normaal. Dat gevoel is zo eng. Het is zo persoonlijk. Weet je wel, ja. Weet je, want het is gewoon face-to-face. Ja. En... Weet je wat het is? Je staat misschien, kijk, die persoon die jou hebt gebeld. Ja. Yeah. Je hebt een feestje. Yeah. Is misschien jarig. Ja. Yeah. Hij vindt jou tof. Maar de rest. Zijn maten vinden jou tof, maar zijn moeder niet.
En zijn tante niet. En zijn nichtje houdt van hip-hop. En, ja, die en Lil Kleine. En ja, snap je wat boe? En die houdt van dat. En dat zit bij elkaar, hè? Ja, ja. En jij bent daar om hun te entertainen. Dat is die mind game, mind, die switch ja, is zo ik. Eng, geloof weet ik. Je wel. Maar het is echt, maakt niet uit, stuk voor stuk, iedereen. Ik heb echt mensen zien genieten en ik heb ook zien genieten. En ik heb ook genoten daar van die mensen, van ja. Hey, weet je, de ontvangst is fucking niet normaal. Is niet te geloven dat. Ah, gaaf man. Ja, echt en, heel gaaf. En stuk voor stuk, weet je, er was geen daal, man. Het was alleen maar pieken. Elke dag, ja. elk feestje. En lekker eten. Waarom? Nou. Nee? Nee. Weet je wat het is? Ja, het is lekker. Ja. Maar ik was ineens vegan. Weet wat een timing. Ja, weet je wel. En dan komt Dennis en ja, en we gaan barbecue'tjes. Ik zei, wat? Ik was net, ik had een of andere docu gezien. Ja. Over een paar mensen en een paar, wat was dat? Er was een stuk, was op Netflix en er was een stuk over brandweermannen die zich hartstikke goed voelden na 7 dagen of zo. Ja. Nou, dat wilde ik ook. Voelde je ook beter? Tuurlijk niet. Weet je, ik heb echt respect voor alles en iedereen. Ja. En ik moet eerlijk zeggen, ik eet minder vlees. Ja, je bent bewuster geworden. Ja, weet je wel. En niet eens bewuster van het dier of bewuster van... Maar ik eet gewoon minder vlees. En bepaalde dingen zijn echt minder lekker geworden na... Even kijken, aardig wat maanden geen vlees eten. Er zijn bepaalde vleesdingen. Als ik dat eet, dan heb ik echt iets van... Toch niet. Dit hoeft echt niet. Maar er zijn bepaalde dingen dat ik denk van, hey dude, breng. Ja, weet je? Maar dan word je net vegan wanneer je barbecues gaat maken. Ja, en ik heb echt volgehouden. Netjes. Ik had een afspraak. Dat is netjes, maat. Snap je? Ik had gewoon een afspraak en ik vond het nep als ik... Ach, achter de schermen zei hij wat anders, hè? Hij heeft gewoon allemaal vlees gegeten. Helemaal losgaan. Nee, ik heb echt gevochten. Ja. En Dennis, die raapt alles op. Die pakt echt... Mattie, haha, lekker. Weet je wel? Ja. Eten, Jeroen erbij, iedereen was vlees aan het eten en ik zat gewoon aan een broodje pindasaus. Wat ik heel lekker vind hoor. Maar weet je, dat klinkt wel heel skeer, weet je? Ja, de struggle was real. Weet je wel? En, oh, heerlijk. Bij bepaalde mensen, die hebben echt gewoon, die pikten dat niet. Ja. Weet je wel, niet dat ze het zo brachten, maar die hadden wel iets van... Dude. Geen vlees, ben je gek geworden. Dit is gewoon wat jij gaat eten. Ja. En weet je wel... En die zou zeiken. Die zou zeiken. Ja, en als het bord niet leeg is, weet je. En dan had ik wel af en toe wel van, ja... één stukje of twee, weet je wel. Ja. Maar mezelf kennende, ik ben echt een vreedzak. Ja. Was ik dan. Dus ik zou, weet je, als er een barbecue is, ik ben bij die barbecue. Ja, weet je wel. En als ik vlees at, was het 1 of 2 stukjes... Kleine stukjes gewoon. En ik was ook bezig met afvallen en zo. Ja. Dus dat, weet je, het hielp. Het werkte voor mij het gewoon. Het versterkt elkaar een beetje. Hè? Ja, en het is een ultimate test. Weet je, een soort time chamber van, ja, hoe tof ben je? Weet ja, je? Snap ik. Alleen maar respect, Jeroen. Weet je dat of niet? Netjes, man. Ja. Eli, we zijn al 50 minuten aan het rijden. Hoeveel? 50. Wow. Ga sneller. Ja, we hebben niks besproken, jongen. Ik heb nog zoveel vragen. Maar... Ik ben met een aantal dingen bezig. Ik ben bezig om de MC's een keer bij elkaar te gaan krijgen. Heb ik ook een keer tegen je gezegd. Ja. In het begin volgens mij. Want jij, Rufian, Sietse, Mouth of Madness, Anthony en nog anderen. Jullie hebben zoveel meegemaakt. En volgens mij kunnen we daar nog heel veel verhalen uit halen en trekken. Ja, zeker weten. Voor nu 50 minuten, hè? Anders moeten ze naar onze twee koppen kijken. Dat gaan we ze niet langer aandoen. Nee, dat gaan we niet. Ik heb nog heel veel vragen, maar goed. Misschien een keer verderop. Daarom. Ja. Ik zeg altijd tegen artiesten, kom na een half jaar, kom ik wel een keer weer in de lucht of na een jaartje. En dan gaan we gewoon kijken of we iets kunnen opnemen. Je weet toch? Ja. Ik heb één vraag aan je. Ja. Los van het feit dat ik echt leuk vond om je te leren kennen. Ik vraag altijd een artiest in de auto voor een nominatie voor een andere artiest. Iemand die je goed kent of wat dan ook, waarvan je denkt van hé, dat zou echt heel tof zijn als hij meedoet. Als hij in de auto stapt. Nou, ik heb daar over nagedacht. Nee, maar om helemaal lef te gaan gewoon, weet je wel. Ja. Zou ik zeggen digital punk. Gaaf. Gewoon omdat... mensen verwachten van mij dat ik gewoon met een hardcore artiest kom en dan iemand van From the Camp. Ja. Zo.
En Davy op de Bank is voor mij ook gewoon iemand van de camp in mijn omgeving. Ja. En is ook een interessante guy en ik vind hem, ik denk dat hij ook heel wat te vertellen heeft. Denk het ook, denk het ook. Zou heel gaaf zijn. Zou tof zijn. Dus René, als je check. Je bent welkom. Ik ga aan jou vragen om een keer te benaderen of te taggen in de aflevering als we hem online zetten. Ja, en dan gaan we gewoon kijken of het komt. Ja, cool. Mensen? Moet je me wel helpen herinneren? Je weet... Ja, ik weet hoe jij bent. Ik kan nu zeggen ja, doen we. And it's gone. Ja. Finding Dory. Oh, wow, heerlijk. Mensen, ik zou zeggen bedankt voor het kijken. Zoals jullie weten, ik zou in januari geopereerd worden. Dat is even uitgesteld vanwege corona. Februari, dus vandaar nog een paar afleveringen. Volg deze jongeman uit Leidschendam. Dankjewel. Facebook, Insta, Spotify, YouTube. Er komen een paar nieuwe tracks aan, hebben we het niet over gehad. Maar ja. ik weet het wel, dus er komen een paar leuke dingen aan. En ik zou zeggen, bedankt voor het kijken. En we zien jullie snel bij Drijver Hardstyle. Later! Doei.